Dag mensen, welkom bij een nieuwe vlog. Ik ben bij TVV, de Turkse voetbalvereniging in Enschede. En ik zit hier met... Stefan Deske. En... Enes Sunal. En die zijn hier gekomen om al deze mensen even... even mee op de foto te gaan. En toen vroegen ze mij van, wil je niet even een stukje vloggen? Nou ja, als er twee voetballers zijn, tuurlijk wil ik een stukje vloggen. Stefan, jij bent aanvoerder van FC Twente. Ja. Hoe lang ben je al aanvoerder? Dit seizoen. Dit seizoen voor het eerst. En hoe voelt dat? Ja, voelt lekker. Voor een grote club aanvoerder zijn is gewoon een grote eer voor mij. Ja, en je komt over van SPVG. Moeilijke naam voor mij, maar uit Duitsland. De Grote Vuur. Ja, precies. Ja. En waar is het niveau beter? In hier in Nederland of in Duitsland? Ja, het is gewoon echt verschil tussen Duitsland en Nederland. Voetbal is gewoon anders. Het niveau is wel een beetje hetzelfde, maar wordt gewoon anders gespeeld. Duitsland is meer fysiek en in Nederland is meer voetbal. En wat ligt jou beter? Wat vind jij leuker? Ja, ik heb in de jeugd het voetbalgedeelte geleerd hier bij Twente. En nu in Duitsland fysieke, dus nu heb ik het. Oh, je had in de jeugd ook al bij Twente gespeeld? Ja. Ah, dat wist ik. Sorry, dat wist ik niet. Dus ik dacht dat niet pas dit jaar kwam. Dus je hebt van allebei een beetje mee. Okay. En dit seizoen gaat eigenlijk best lekker, hè? Ja, we zijn tevreden. En dan ben je ook nog eens aanvoerder. Ja, je kunt volgend jaar geen loonsverhoging vragen en niet zo moeilijk gaat. Dat is dan wel jammer dat je zo goed gaat. Nee, dat is leuk. We zijn echt tevreden. Nou, mooi hoor, mooi. Kijk, en dan heb ik Enes hier. Enes is topscorer van Twente met 10 goals, on-goal, dit Enes. Maar hij heeft sinds 3 weken al niet gescoord. Enes, kun je ons vertellen waarom je 3 weken al niet gescoord hebt? Ik vraag hem nu even in het Turks. Enes, uçaf da er niet gol atmadın daar. Bazen böyle dönemler oluyor, forvetin gol atamadı. Ama 3 hafta. Tesker, wat vind jij ervan dat Enes al 3 weken niet gescoord heeft? Is lang, ik denk dat het ook een beetje aan ons ligt. Ja, we geven hem geen goede ballen. Nee, zeg gewoon dat het lang is. Hij werkt veel, hij loopt veel, maar we geven geen ballen. Nee. Waarom het jij zijn? Top weer nu eens duur. Ja, dat heb ik voetbal takım oyunu. Öyle. Benim de kaçırdığım pozisyonlar oldu. Top gelmediği zamanlar da oldu. Peki, sen bu sezondan sonra Twente'de kalmayı düşünüyor musun yoksa gidiyor musun? Bunu düşünmek için erken. Erken daha. Artık ne varsa, ik vertaal straks even, komt helemaal goed. Artık bu yıl ne varsa hepsini Twente'ye vereceğim. Atabildiğin golü atmaya çalışacağım. Evet. Sezon sonunda kaç gol atmış olmasını istersin? Bunu kendime saygılıyorum. Kendine saygılıyorsun. Ik vroeg hem net hoeveel goals denk je dat je eind van het seizoen hebt gemaakt. Hij wil het niet zeggen, maar ik gok op... 20? Hij zegt eigenlijk deze man. Het is een gesloten boek, hij zegt helemaal niks. Goed, dat was ook weer even een kort gesprek met Tesker en met Unal. Even tof dat ik even met ze mocht praten. En kijk, onze Sportclub talent is hier ook achter. Goed, en we sluiten altijd af met een... Ciao. Ciao. Goed, doordat ik net even met Unal en Tesker moest vloggen, was ik iets later op de training. Het is echt ongelooflijk, die jongens zijn gewoon goed bezig zonder dat ik erbij was. Goed, de trainer van de B2 die had wat uitgezet en ze staan hier gewoon alleen prima de oefeningen af te werken. Complimenten voor de boys. Wat zeg je, Ray? Linker kruising? Ja, Ray, echt waar, dan krijg je van mij elke week een patat met drinken. Elke week, de rest van het seizoen. Linkerkruising, hè? Ja, ja. Ree. Wat was dat? Wat zat erin? Wat zat erin? Ja, ja. Nou, Luca wil ook interessant doen. Kom maar, jongen. Wat was dat dan? Hey. Oh, ja, ja. Lekker hoor. Hey, laat eens een beetje skills zien dan, boys. Laat maar gewoon iets zien, ik heb al wat geks. Ik kan niet hoog houden. Oeh. Nu kan niet meer. Oeh. Oei, oei, oei. Nou, vlag nou trainer eens even. Kom maar, Felix even laten zien. Felix even laten zien, die bal is hier. Oeh. Oké, doe nog een sketchje dan. Oh! Turn up the speakers.
Lekker. Zag je altijd zo op de grond? Oei. Ik dacht dat ik ze alleen voetbal op het veld moest leren, die jongens. Oei, shit. Ja. Ik dacht dat ik ze alleen voetbal op het veld moest leren. Maar blijkbaar ook een paar skills. Ja, jongens, we hebben het gezien, hè? Ja. Wie heeft de skills? Wie heeft de skills? Ik. Wow. Oh, hij heeft die bal. Zit die keiharde skills zo. Oh. Oh, ik weet niet waarom. Goed, het is donderdag. Ik ben op de club en ik zit hier met Paul Krabbe. Kijk, en deze twee jongens kennen jullie natuurlijk, Tim en Reangelo en Marcel komt ook net binnen. En Paul die probeert gewoon even twee spelers van mij weg te scoopen naar het eerste. Of niet, boys? Ja, jongens. Ja, is het gelukt? Gaan ze mee trainen, Paul? Jazeker. Ja, oké, dan, boys. Goed, op donderdag loop ik mee bij het eerste. Bij Paul Krabbe om wat te leren. Dus ik doe niet echt heel veel. Ik sta er gewoon een beetje bij en op zondag bij de wedstrijd. Maar die gast echt ongelooflijk. Bij HSC, SVZW, overal waar die gast werkt, doet hij het gewoon goed. Dus ik loop nu het veld op en ik zie jullie later weer. Ciao! Goed, ik sta bij het eerste op veld. Net heb ik een paar strafvorm gedaan en nu zijn ze bezig met met voorzetten vanaf de zijkant. Met een opkomende middenvelder die hem aanneemt en afwerkt. Ja, nu dus niet. De bal. Oh, joh. Lekkere bal, Chris. Sta gewoon in de goal. Goeie, joh. Ik zal mij voorstellen in het kort. Doe eens even. Vertel eens even welke positie je speelt. Ik speel rechtshalf. Rechtshalf? Je bent een echte assistkoning, hè, Jos? Ja, zeker. Ja, je stuurt altijd die kale, stuur je altijd diep weg, hè? Altijd diagonaal wegsturen. Diagonaal wegsturen, hè? Altijd. Je bent gewoon een steekpaasje, hè? 100%, ik steek alles. Yes. Daan, wat is jouw positie dan? Linkshalf. Linkshalf. En wat ben je voor voetballer dan? Technisch vaardige speler, ja. Heel veel overzicht. Ja. Daar houdt het wel op. Zo vaak sprinten jullie toch niet? Maar dat doen we vorige week woensdag nog gedaan. Ja, ik ga niet vandaag. Wat een jankers, hè? Weet je hoe dat komt? Omdat ze na 60 minuten al helemaal uitgeput zijn. Dan kunnen ze niet meer. En daarom dat ze even na de winst een paar keer moesten trainen. Maar ja, dan heb je dat puberaal gedrag natuurlijk weer. Hè? Gelijk huilen. Kijk, Koen begint al gelijk te huilen. Ray begint, onze aanvoerder zelfs, hè? Hey, aanvoerder. Mika, sprinten we veel? Nee, hè? Kijk. Goed, we staan op het veld en we zijn aan het trainen. Op een inspelpaas op beide benen. Dus je moet met zoals links als rechts goed de ballen terugspelen. Voor sommige jongens is het lastig om met je chocolade benen een goede paas te geven aan je medespelers. Daar zijn we nu aan het oefenen. En zodat je lekker op je voorvoeten loopt, hakken van de grond. Links, rechts. Dag mensen, het is woensdag. In plaats van op het trainingsveld te staan, zijn we bij Tim thuis die zijn scheenbeen gebroken heeft op twee plekken. En kijk, het hele elftal is meegekomen. We zitten gewoon helemaal vol. Kijk, iedereen is er. Timmy, kijk hem zitten. Ja jongen, daar zit je dan. Ja. En nu? Niks. Helemaal niks. Wat niks? Toch wel iets? Helemaal niks. Helemaal niks, hè? We blijven gewoon liggen, hè, Timmy? Precies. Ongelooflijk, hè? Dan ben je 16 jaar en dan moet je de rest van je leven al met een pin in je scheenbeen oplopen. Maar Tim, we hebben wel wat passends voor jou gekocht, hè? Even kijken, aanvoerder Ray. Ja, Ray, wat hebben we voor hem? Omdat hij nooit zijn scheenbeschermers draagt. Cadeautje voor jou gehaald. Van 100% voetbal, ja ja. Flikken zijn jullie. Ja, die heb ik nog heel lang niet nodig, maar bedankt. Je hebt ze vast, jongen. Kijk, en dan hebben we extra grote gehaald. Met enkelbeschermers voor Timmy. Zodat dit
in ieder geval niet meer gebeurd, hè? Nou, veel plezier ermee, jongen. Kijk Donnie, hè? Kijk Donnie, die zit weer heel rustig hier om het as uit. Donnie is er ook. Is Donnie er ook? Goed, wij blijven nog heel even bij Timmy zitten. En dan gaan wij straks op naar zaterdag hebben we een competitiewedstrijd. Ik weet niet of die doorgaat vanwege het weer, maar dat hoor ik natuurlijk weer. Damien. Joe. Tim. Oh ja, Real, ben je standaard. Wat zei je? Joe. Dag mensen, het is zaterdag. Normaal gesproken heb ik een wedstrijd, maar goed, die is door het koude weer afgelast. Maar ik sta hier met één gekke boy. Die kan mijn skills maken. Ja, toch, dit is je boy Nasser El Jackson. Twee keer wereldkampioen, Nederlands kampioen, FIFA Street 4. Volg mij. Bang. Nasser El Jackson. Deze jongen is gewoon naar Japan geweest om FIFA skills te doen. Nasser, jij gaat even wat laten zien, hè? Ja, toch, zeker. Maar het is buiten te koud, hè? Heel koud. Dus wat gaan we doen? We gaan naar binnen. We gaan naar binnen. Is niks. Deze kou is helemaal niks. Niet beste? Ja. Zeg maar jou. Ja, begin maar, broer. Lekker hoor, lekker hoor. Lekker hoor. Ik hoorde dat Nasser hier in Enschede was. Ik dacht, weet je wat, die gaan we sowieso opzoeken om even wat te zien. En hij heeft zeker wat laten zien. Wat ga je vandaag hier verder doen? Ik ben hier vandaag voor de winkel 100% voetbal. Ben ik panna's aan het geven in de Adidas Pannakooi. Dus ben je in de buurt, kom langs. Of voor de volgende keer, als je mijn naam hoort, ben ik in de buurt, moet je langskomen. Geef je allemaal een dikke panna. Beloof ik. Maar jullie kunnen me ook een panna geven. Dus doe jullie best en jullie kunnen altijd iets winnen als jullie komen. Ciao. Maar geef even eerlijk toe dat ik jou panna heb gegeven dan. Ja, gaan we het proberen in de pannakooi? Nee, laat maar zitten. Laat maar zitten, kijk, daar staat die kooi van Adidas. Goed, dat was het heel even kort met Nasser. Nasser, wat zeggen we dan? Ciao. Ciao. Nasser El Jackson hier in Enschede, straks richting Apeldoorn, gaan we het zelf doen, maar nu Enschede killer, je weet het. Goed, de winnaar van een shirt van Destiny en Yannick, die komt nu in beeld. Gefeliciteerd, kijk in de beschrijving wat je moet doen en dan zorg ik ervoor dat je hem zo snel mogelijk krijgt. En de volgende winactie is de andere shirt, want we waren twee shirtjes gekregen deze week, nou net één verloot. En de volgende shirt is voor de winactie van komende week. Ciao!